Mijn naam is Truus van Rijswijk en dit is Uit in Peel en Maas. De stichting Orgelkring Peel en Maas organiseert een concert in de kapel van de Lazaristen in Panningen. Aanstormende jeugdige muzikanten uit de regio Peel en Maas, zowel vocaal als instrumentaal, zullen worden begeleid door organist Paul Keizers op het 110 jaar oude Mutet Cavalier Cole orgel. De muzikanten spelen onder andere bekende werken van Bach en John Williams. Het concert wordt afgesloten met een selectie uit The Sound of Music. Zaterdag 19 september om 8 uur in de kapel van de Lazaristen in Panningen. Handboogvereniging De Indianen uit Koningslust en OVU Grashoek organiseren samen een veldwedstrijd in en rondom natuurgebied Het Vlakbroek in Koningslust. Het veldschieten, ofwel het fieldschieten, wordt verschoten op een parcours waar 24 doelen zijn uitgezet. Het begin van het parcours ligt aan de rand van het natuurgebied Het Vlakbroek aan de Grindweg. Dit wordt met borden aangegeven. Zaterdag 19 september om 10:15 en zondag 20 september om 9:15, natuurgebied Vlakbroek in Koningslust. De uittip van deze week is de Battle Run in Maasbree. Op de Breukerheide in Maasbree wordt dit nieuwe buitensportevenement georganiseerd. In teams van 4 personen wordt er een parcours gevolgd met onder andere een stormbaan van 2500 meter met touwnetten, waterglijbanen, zandpaden, modderonderdelen en 100 meter obstakelluchtkussens. Voor de kinderen van 6 tot en met 14 jaar is er een speciale kidsrun met veel speelse elementen. Voor informatie en inschrijving zie www.battlerunmaasbree.nl. Tijdens de Open Dag Nederlandse Wijngaarden kunt u op zondag 20 september van 10 tot 5 uur een bezoek brengen aan wijndomein Kapelkeshof in Grashoek. Deze wijngaard is 1 hectare groot en bestaat sinds 2006. Van 11 tot 6 uur kunt u terecht bij de zorgwijngaard Vinea Cura in Beringen. Deze wijngaard is een half hectare groot en bestaat sinds 2012. Op de website wijn.nl vindt u in de agenda het overzicht van alle deelnemende wijngaarden. Zondag 20 september vanaf 10 uur Kapelkeshof in Grashoek en Vinea Cura in Beringen. In Panningen is binnenkort de voorstelling Stop met solliciteren, ga werken te zien. In een interactieve theatershow met humor, ontroering en muziek geeft ervaringsdeskundige Ralf Kolen werkzoekenden een frisse kijk op solliciteren. Aansluitend is er een netwerkborrel in het theatercafé. De gemeente Peel en Maas geeft 30 werkzoekenden de mogelijkheid de voorstelling gratis te bezoeken. Voor meer informatie ga naar de website stopmetsolliciteren.nl. Donderdag 24 september om 2 uur in het theater Doc 6 in Panningen. Ook in de uitagenda, mail naar redactie@peelmaas.com. Dit was Uit in Peel en Maas. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Tot volgende week.